En dan was er een andere mens en die zei, als je daar, dan was ik al wat groter zelf, en die zei, als je daar naar die bos gaat, dat was zo'n grote hulze bos, als je daar heen gaat naar die bos, nou zeg je, het was al donker, misschien een uur of 8:30 of 9 uur s'avonds, maar het was toen al langer donker als nou, ja, ze biedt. En dan krijg je een halve frank. Ik zeg, heeft die een halve frank hier zeker? Ik zeg, dat gewoon naar hen zeg. Ja, zeg, jij zou dat gemakkelijk doen, want jij zegt zo nou een ongepoetsen. En zo nou een vorige brutste zo, jij zou dat gemakkelijk doen. Maar ik dacht zanderdags, ik kon daar eens kijken naar die bos. En daar stond zo'n denne bos tegenaan zo, en die bos, die grote, hele groot bos, die hulse bos, daar weer allemaal van die plekjes, van die peters aan. Die stond rondom mijn gans toegewassen en die stond vast naar de weg. En dan was ik in dat bos, dat was ook nog niet hoog, daar was ik doorgekropen en door vanavond moest ik ook kruipen voor erin te komen in het midden. Die een oude strunk die net er stond, waar dat je begost weet, die bos die was al wat gerot. En daar kostte ik wat touw en ik dacht, wat door je kon hier eens kijken of dat hier geen mussen in houden. En dan stond er een nest in van boven. En ik schudde daarmee met dat ding, voor eens te kijken of dat er geen afvloog. Hè. En terwijl was er een mens op de straat, die kwam er ook naar. Die was geweest haikappen of wat, dat weet ik niet. Hè. En die riep, oei oei, riep die, en die ging op de loop. Hè. En aan de hand hoorde ik vertellen dat die een bos bij heks weer. Want het waaide niks, zuiver niks, het was zo stil dat je nog niet wist van waar de wind kwam. En op een keer begon die een bos gewoon te schudden. Hè. Maar ik zou het erin, ik heb dat nooit toch tegen iemand niet gezeten, ik heb dat zomaar gelaten gelijk dat weer. Hè.